Het bange kippetje. Er was eens een kippetje dat wat rondscharrelde in de wei. Toen het onder een boom doorliep, viel er iets op haar staartje. Ze zetten het op een lopen tot ze het eentje tegenkwam. Waarom loop je zo hard, kippetje? vroeg het eentje. De hemel valt naar beneden. Wie heeft dat gezegd, kippetje? Niemand, maar er is een stukje op mijn staartje gevallen. Oh, dan loop ik met je mee," zei het eendje. Ze liepen en liepen, tot ze een gans tegenkwamen. Die vroeg: Waarom lopen jullie zo hard? Nou," zei het eendje, "de hemel valt naar beneden. Wie heeft dat gezegd, eend? Dat heeft het kippetje gezegd. Kippetje, wie heeft dat jou gezegd? Niemand, maar er is een stukje op mijn staartje gevallen. Oh, dan loop ik ook met jullie mee, zei de gans. En ze liepen en ze liepen steeds maar door. Daar kwam een hondje aangelopen en vroeg: "Waarom lopen jullie zo hard?" "Nou," zei de gans, "de hemel valt naar beneden." "Gans, wie heeft dat gezegd?" "Dat heeft het eentje gezegd." "Eentje, wie heeft dat tegen jou gezegd?" "Kippetje heeft het gezegd." Kippetje, wie heeft het dan tegen jou gezegd? Niemand, maar er is een stukje op mijn staartje gevallen. Toen liep het hondje ook mee. En ze liepen en ze liepen, steeds maar door. Na een poosje kwamen ze een kalfje tegen dat vroeg: Waarom lopen jullie zo hard? Nou, de hemel valt naar beneden, zei de hond. Hond, wie heeft dat gezegd? Gans heeft het tegen me gezegd. Gans, wie heeft dat tegen jou gezegd? Eentje heeft het tegen me gezegd. Eentje, wie heeft het tegen jou gezegd? Kippetje heeft het tegen me gezegd. Kippetje, wie heeft het dan tegen jou gezegd? Niemand. Maar er is een stukje op mijn staartje gevallen. En dus liep het kalfje ook mee. En ze liepen en ze liepen steeds maar door. Toen kwamen ze een kleine jongen tegen die vroeg: Dieren, waarom lopen jullie zo hard? Nou, riepen ze, de hemel valt naar beneden. Er is een stukje op het staartje van het kippetje gevallen. De kleine jongen lachte, liep met de dieren naar de wei en zei: Ga allemaal eens onder de kersenboom staan. Toen schudde hij aan een tak, en de kersen vielen naar beneden, bovenop de staartjes van alle dieren. Is dat de hemel? vroeg de jongen lachend. Er is een kers op het staartje van het kippetje gevallen, en die dacht dat de hemel naar beneden kwam. Ha, <laughs> en jullie geloofden het allemaal. Toen liepen de dieren stilletjes naar huis en daarmee. Is het verhaaltje uit.